Ja mensen, we zijn in Kerkrade en zoals je ziet zit de sfeer er bij de kinderen al lekker in. En ja, er is muziek, het is lekker weer, allemaal mensen. Wat is hier nou eigenlijk precies aan de hand? We gaan eens even kijken. Buurtvereniging die hier in het leven is geroepen in 1945. We hebben nu het 67e jaar inmiddels. Met een circa 350 gezinnen die lid zijn van deze buurt. Elke keer als de basisschoolvakantie begint, hebben we hier een open air feest. En dat open air feest is 2 dagen hier buiten, lekker feesten. Een feest voor kinderen, voor ouderen, voor bejaarden, iedereen wat wil. In 2 dagen verdeeld, waarvan de zaterdag hoofdzakelijke buitengebeuren hier plaatsvindt bij de buurt. Zondag beginnen we met een kinderrommelmarkt, waar de Theresiastraat compleet bezet is met een dik 100-tal kraampjes. In de middaguren krijgen we dan een festijn met muziek, harmonie, dan de wiener en dan komt een orkest met een zangeres. En dan gaan we door tot morgenavond 8 uur. Maar er is heel wat werk te verzetten. En we beginnen meestal vrijdagsmorgens met opbouwen. Dan zijn we zaterdags de middag klaar. Dan kunnen we nog even rusten en dan begint het grote feest. Hè. Voor mij is het 28e jaar. Voor u het 28e en voor u? Ik ben nu 16 jaar voorzitter. En daarvoor ben ik nog regelmatig in het feestcomité geweest van het 40 bestaansjaar, het 50ste bestaansjaar. En het is gelukkig tot de dag van vandaag nog altijd een goede buurtvereniging. De oudste van Nederland. Dat is keihard bewezen. De Kamer van Koophandel heeft het allemaal uitgezocht. En, dat is dus een feit dat wij de oudste van Nederland zijn. Al die materialen zijn van onszelf. Zelf gemaakt met de hand. Waar we dus ook een groot aandeel in hebben met enkele mensen. De doeken ja, die bestel je dan en we hebben toch wel een vrij groot kapitaal aan materialen die we dus nodig hebben voor dergelijke festiviteiten te organiseren. Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o Greg é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vão nessa gata. Me liga mais tarde, tem balada. Kinderen zijn lekker aan het dansen en meneer zit hier al echt... Ik ben 10 minuten hier en hij zit al de hele tijd te genieten. Meneer, ben u het genieten? Ja, dat ik al weten. Ja? Ja. U zit ieder jaar hier? Nee. Eentje hier. Oh, oké. Ja. Maar het is hartstikke leuk. Ja, het is mooi hè. Dag meneer, gezellig aan het bier in Kerkrade, blij rijden. Ja, gezellig ja, inderdaad ja. U geniet ervan? Ja, absoluut. Ja. Hoeveel jaar komt u al hier? Vroeger, een jaar of 15 geleden al en nu 3 keer. Dus 3 keer achter elkaar zoiets. En dit is de jongste bezoeker? Of, Ik denk het wel. Toch? Hebben we wat kleiners gezien? Nee, ik niet. Dan is hij de jongste hè? 9 maanden. Kom eens, vind je het een beetje leuk hier? Nou, volgens mij wel. Zij in ieder geval wel. Wat vind je ervan? Goed! Leuk, is het leuk hier? Vind jij het ook leuk? Jij niet? Hij vindt het niet leuk. Hij wel. Hij ook? Nou, zullen we gaan dansen? Zullen we gaan dansen met z'n allen? Kom op te dansen, je moet dansen. Kom je op tv. Daar is de... Leuk hè? Ja, daar gaan we hoor.